50 meter. En de start is gevallen. De paarden zijn onderweg. Bliksemstart voor Lucky Shot. Die snelt naar de leiding. Alle paarden zijn goed weg. Lucky Shot gaat hard die eerste bocht in. Eens kijken of dat allemaal goed gaat. Jawel, Marco Valentijn houdt hem in het juiste gereel. En hij brengt het veld de bocht in. We zien een galopade voor de medefavoriet Zoe ter Sijpe. Uitgeschakeld. Paard nummer 3. 3 galop. Die wordt nu ook uitgeschakeld. En dat betekent goede kansen voor Lucky Shot aan kop van het veld. Waar vinden we dan een Windsor Forest terug? Die gaat aan de buitenzijde nu wat plaatsen goed maken. Dat doet Vera Alki ook. Het tempo gaat uit de koers. En Rick Ebbingen heeft ook zijn Ciso Medo goed van start gebracht. En dat kan natuurlijk wel eens een hele interessante wending geven. Ciso Medo gaat zelfs nu al het derde spoor in. Gaat vroeg op jacht naar de voorste paarden. Benut daarvoor het derde spoor. Strijkt neer op Lucky Shot. Die echter niet van plan is om die kop af te gaan geven. We gaan af op de rechte lijn. Straks nog 2 rondes te gaan. En het is aan de binnenzijde Lucky Shot. Aan de buitenzijde Ciso Medo. Achter Ciso Medo aan de binnenkant Woody Woodpecker. En achter deze paarden Vera Alki. Daarachter volgt dan het nummer 1 van Janko BD. Terwijl Ciso Medo serieus de aanval inzet op de koploper. En hem onder zware druk houdt. Rick Ebbingen weet ook dat hij een klassiek paard voor de kar heeft. En dan mag je dit proberen. Inmiddels heeft hij een halve lengte voorsprong. Als we op weg gaan naar de overkant van de baan. Eens kijken of hij de draf goed voor elkaar kan houden. Dat heeft er alle schijn van. En Ciso Medo gaat de leiding overnemen. Op de tweede plaats hebben we dan Lucky Shot. Dan Woody Woodpecker. En achter deze paarden schuift het veld wat in elkaar. Aan de buitenzijde meldt zich die nummer 5 Vera Alki. Deelnemers gaan af op de rechterlijn voor de tribune. We hebben een duidelijke voorsprong voor Ciso Medo. Ciso Medo, lengte of 4 op de tweede plaats Lucky Shot. Woody Woodpecker volgt daarachter dan in derde stelling. En zo komen ze dan weer in de rechterlijn voor de tribune. Janko BD ligt er goed bij en die gaat alvast naar het tweede spoor. We gaan nog 1 ronde afleggen in restaurant Johannes of kwartet 1. En daar gaat ze aan de kop. De geweldige Mary. Uitgeschakeld nummer 3. Op de tweede plaats Lucky Shot. En een herhaling dus voor de uitschakeling van Zoe ter Sijpe. Aan de buitenzijde meldt zich Woody Woodpecker samen met Janko BD. En ze strijken neer op de koppositie of op de tweede plaats van Lucky Shot. Die moet zich gewonnen geven. Maar aan de kop van het veld op dit moment hele andere klasse. En dat is paard nummer 7 Ciso Medo. Op de tweede plaats hebben we dan Woody Woodpecker. Achter Woody Woodpecker komt aan de buitenkant Janko BD. Dan Lucky Shot. Outsiders komen zich melden. Wijd aan de buitenzijde komt daar ook Windsor Forest naar voren. Die komt aan de late kant, maar meldt zich nu wel. We gaan af op de laatste rechte lijn en alleen een galopade kan Ciso Medo nog parten spelen. Maar Rick Ebbingen heeft een hele grote voorsprong opgebouwd. Ik heb het altijd gezegd, een van de allerbeste merries van de jaargang. Onbegrijpelijk dat het zo'n outsider was vandaag. De meest makkelijke winnaar van de dag. De 7, de 1, de 2 en de 6 voorlopig. We zijn in afwachting, dames en heren, op de winnaars van restaurant Johannes of kwartet 1. Ciso Medo en Rick Ebbingen. 4 jaar oud, de bruine ruin van Super Arnie. Ik heb het geloof ik een merrie genoemd. Gustav de zondermoeder. Teus Vlotte Fokker, Brennels Racing BV de eigenaar. En Bas Krebas de trainer. Het rijden in de koers liet hij in dit geval over aan Rick Ebbingen. Julia de Bloemen zijn voor Rick. Ja Bas, een geweldig paard. Wat dacht je? Eens hier kijken? Ja, hij werd de Groningen uitgeloten. Ik denk, moet toch maar lopen. En heeft hij vorig jaar ook een keer gelopen. En toen werd hij onderuit gegeven, maar liep hij verder wel goed. Want hij is wel in vorm, maar het is niet de makkelijkste. Nee, maar hij ging als een speer hier ook in de ronde. Ja, zeker. Als je niet springt, dan heeft hij geen problemen met de bocht of zo. Ga maar lekker rijden, Rick. Ciso Medo, dames en heren, en Rick Ebbingen, dat zijn de winnaars.